als inleiding hebben we eerst een vraagje over chocolade. Wie van jullie wist allemaal graag chocolade? Ik ben dat iedereen, behalve Thibaut. Dat klopt dus niet. Ik ook. Wist je dat vrouwen die chocolade eten een beter seksleven hebben dan vrouwen die geen chocolade eten? Chocolade of chocola is een lekkernij gemaakt van cacao. De Azteken verbonden cacao met de godin van de vruchtbaarheid. Ze dronken een chocoladedrankje die vermoeidheid zal tegengaan, een resultaat van de cafeïne die in de cacaobonen zit. Lange tijd werd chocolade alleen gedronken en was het een luxe product dat vooral door de adel werd gebruikt. Tot plots de Spanjaarden die in Amerika woonden ontdekten dat ze lekkere chocoladekoekjes konden maken door suiker toe te voegen aan de chocopasta. Ze konden de bereidingswijze van chocolade bijna een eeuw lang geheim houden. De eerste chocoladefabriek ontstond in de 18e eeuw in Engeland, waarna andere landen snel volgden. Vanaf dan begon de chocolade ook in prijs te dalen, zodat de gewone mensen chocolade konden kopen. De eerste eetbare chocolade zou echter pas in de 19e eeuw zijn gemaakt door de Brit Joseph Fry. Wist je dat witte chocolade eigenlijk een echte chocolade is? Witte chocolade bestaat niet uit cacao-bestanddelen, maar wel uit cacaoboter. Velen vinden chocolade lekker smaken. De prettige ervaring bij het eten van chocolade komt doordat het smeltpunt van de cacaoboter iets lager ligt dan de lichaamstemperatuur, waardoor het in de mond smelt. Onderzoek naar de populariteit van melkchocolade, pure chocolade, witte chocolade en cacaopoeder wees uit dat melkchocolade het populairste type chocolade is. Chocolade is een product dat diverse stoffen bevat die een bewezen effect hebben op de hersenen. Er zit zelfs een stof in die verwant is met de werkzame component van cannabis. Vanwege deze aanwezigheid is het populaire misverstand ontstaan dat chocolade een stimulerend effect heeft op de hersenen en daardoor verslavend zou werken. Dit is echter niet het geval, omdat de stoffen in een zodanig kleine concentratie voorkomen dat een gemiddelde mens tientallen kilo's pure chocolade zou moeten eten vooraleer je ook maar enig effect ervaart. België is wereldwijd bekend om zijn chocolade en dan vooral om zijn pralines. Voor vele toeristen hoort pralines kopen bij een bezoekje aan België. En dit met reden. De praline werd in 1912 uitgevonden in België door de bakkers van Neuhaus. En nergens ter wereld vindt men zoveel verschillende soorten aan chocoladepralines. Het land waar de meeste chocolade wordt gegeten is Zwitserland met 11,4 kilogram persoon per jaar. België staat op de derde plaats met maar liefst 8,7 kilogram per jaar per persoon. Wist je dat de houdbaarheid van chocolade maar 1 jaar bestaat? De ingrediënten. Cacao wordt vooral gemaakt van de cacaobonen. De beste cacaobonen worden gewonnen uit de cacaobonen van West-Afrika, Java, Brazilië en Ecuador. Soorten chocolade. De populairste chocoladesoort is melkchocolade. Andere soorten zijn chocolade met Oreo's, warme chocolade, chocolade met nootjes, noem maar op. Van chocolade kan je verschillende gerechten maken, zoals milieu, chocoladekaas, snoepcrepen en brownies. Festivals. Voor de verschillende chocoladefestivals wereldwijd. In Italië wordt het Eurochocoladefestival en in België in Brugge Chocolaté. Chocolade in taal. Je kan ook films maken van chocolade, zoals Charlie in de chocoladepot. Every drop of the river is hot melted chocolate of the finest quality. Waterfall measurement.
mixes the chocolate, turns it out, makes it hot, not lead. No other factory in the world mixes its chocolate by waterfall to make it sugar. You can take that to the bank. Het was een stukje uit de film. Chocolade in taal, daar kan ik geen chocolade van maken, is een zegswijze. Dat betekent als het is zo raar dat ik er niet van kan maken. Bekende chocoladeproducten en chocoladeproducenten. In België is het vooral bekend de pralines. In Zwitserland is vooral Nestlé bekend, dat ken je van de chocoladepoeder voor chocoladepoeder. Italië zijn de lekkere Ferrero Rocher. Verenigd Koninkrijk is Tortons. En Verenigde Staten is Kraftfood. Dat is zo Oreo, Lu, Milka, dat is daar allemaal van. Door de verplichtende omstandigheden wordt chocolade kan dat een luxe product worden, omdat de vraag naar chocolade stijgt en de economie stijgt. Wist je dat chocolade gezond is? Vooral pure chocolade en kleine hoeveelheden. Vergeten opmerkingen, chocolade is niet gezond en van chocolade word je dik. Want dit zijn deels leugens. Chocolade is wel gezond, maar dan heb je het wel over de pure chocolade. Die bevat namelijk een bepaalde stof genaamd de antioxidant. En die stof die beschermt het weefsel, het DNA en de cellen in ons lichaam tegen giftige stoffen. Dankzij deze bescherming daalt het cholesterolgehalte en het gaat ook de veroudering tegen. Het ontspant ook de bloedvaten. Dus als je een beetje een te hoge bloeddruk hebt, dan moet je gewoon een klein stukje pure chocolade innemen en dat zal het iets verlagen. Wist je dat chocolade van goede kwaliteit binnen het half uur verteert in je lichaam? Chocolade heeft ook een gunstige werking op het hart. Dankzij een stof die ook in de pure chocolade zit, genaamd de flavonoïden, worden de hartaderen flexibel en dit zal dan later eventuele aderverkalking voorkomen. Dit is aangetoond in een onderzoek in een bedrijf in Nederland. En je zou het bijna niet meer geloven, maar het is ook nog eens goed voor de hersenen. Er zijn namelijk aanwijzingen dat chocolade de kans op dementie vermindert en de bloedsomloop in de hersenen verbetert. Maar deze zijn nog niet vastgesteld. Chocolade is een diepmaker en dat is waar, maar toch is het bewezen dat het je ook helpt afvallen. Als je iedere ochtend een stukje pure chocolade eet, dan wordt je eetlust verminderd en je voelt je ook lekkerder in je vel. Let wel op, want bij de opwarming van de pure chocolade gaan al deze positieve werkingen worden stopgezet en ook een grote inname van de chocolade, bij grote inname gelden de voordelen niet meer. De truc is dus om niet meer, maar vaker chocolade te eten. Wist je dat chocolade in lippenbalsem wordt verwerkt? Cacaodelen worden in lippenbalsem bewerkt om de lippen te beschermen tegen scheuren. Wat velen van jullie dus eigenlijk niet hadden verwacht voor deze presentatie, was dat chocola goed is voor je huid en ook voor je haar. Door het eten van donkere chocolade zal je huid er gezonder uitzien en zal je ook minder last van puistjes krijgen. Het is ook goed tegen aandoeningen zoals zonnebrand en huidkanker. En voor je haar is chocolade ook goed, want het zorgt ervoor dat je haar sneller zal groeien, dat je haar gezonder zal uitzien en dat je ook minder haar los zal krijgen. Je kan dus ook zelf een chocolademasker gebruiken of maken of bij een schoonheidssalon gaan. Die zullen je huid dan eerst masseren met cacaoboter en sinaasappeleolie en daarna gaan zij een masker op je huid leggen. Je kan ook kiezen voor een chocoladebad. Daardoor zal je helemaal gestrest worden. Het is ook goed voor je huid, want het zal je huid verzachten en je zal ook de hele dag goed ruiken, wat je direct blij zal maken. Je kan ook dus zelf een chocolademasker maken. Daarvoor heb je 2 repen chocolade nodig, 2/3 van een beker melk en 1 eetlepel zout en 3 lepels suiker. Eerst laat je de chocolade smelten, dan voeg je de melk, de suiker en het zout toe. Daarna mix je goed en moet het wel even laten afkoelen, want anders zal je huid wel verbranden. En dan na 10 minuten neem je het, was je het van je gezicht. Wist je dat ze in de Verenigde Staten en dol zijn op chocoladepizza? Deze is niet moeilijk te maken. Je hebt gewoon een pizzabodem, je legt daar 2